waar zou ik 60 seconden oer waar zou ik 60 seconden praten kennen en maar waar zou ik 60 seconden de zinnen in zee onderscheiden wollen. Nou, natuurlijk met mijn lieve vrouw, met mijn band en met iedereen die me dierbaar is. En mijn vrouw die zit op het podium. Die zal jongen even spelen. Hier in Techem, om zee. Ik heb de zee nog net jongen met strong en al. Het is een beetje waaierig, het is lekker. Dus wij van mij zo'n jongen wel. Ah, Suzanne, ik zou heel graag mijn Sjoerdje de zin in de zee zien. Zakje wel. Oké, dan weet je het nog net. Ik wil de zin in de zee zakjes met deze man. En dan het liefst aan de westkust van Wales op een heel mooi campingje. Met je zicht heel de zee, met een heel mooi herinnering. En dan mooi op een rots. Dat wil ik het liefste. En dan in augustus dit hier dragen. Ik zou wel heel graag de zon in de zee zien, willen zakken, met Linse, en dat is mijn vriendje, en met Elke en Bente, dat zijn mijn dochters, omdat zij heel erg speciaal zijn voor mij. Nou ja, ik zit op mijn zaal. Als het niks zo is, dan wist ik niks of zo. Mijn herken, jong, omdat ik ze volle van hem haar. Dat weer.